We zijn neergestreken in Ommen op camping Ommelanden. We gaan nu meedoen met de Run Forest Run Ommelanden 10 kilometer. Ik ga op zoek naar de start en op zoek naar het startnummer. Tot zo. Om het startnummer op te halen hebben we gevonden. Dit is bij het zwembad. Nou, heerlijk toch? Kunnen we straks ook nog een rondje innemen. Ik zie jullie binnen. Hallo, kom even het startnummer halen. Ja, klopt. Dank u wel. Nummertje 330 is het geworden. Wij gaan hem even bevestigen. Nou, om bijna chagrijnig van te worden, ik heb mijn headcam niet bij me. Die ligt nog gewoon thuis. Wij gaan het nu dus doen met de selfie stick. Wij gaan de volledige 10 kilometer lopen met stick in de hand. Ik hoop dat dit een beetje gaat. We zien elkaar bij de start. Nou, ik loop nu richting de start. Selfie stick in de hand. We gaan zien hoe het gaat gebeuren. Jongens, geniet van deze run. Ja, te realiseren. Nou, ons nummer wordt gescand. Mooi hier zijn. En dan gaan wij beginnen. Ja, mooi hier zijn. Hartstikke goed. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Dank u wel. Daar gaan we dan. 3, 2, 1, ren. Forest, ren. En we vergeten ook alles. Horloge staat nog niet aan. Maar 3, 2, 1, go! Nou jongens, de Run Forest Run Ommelanden met een selfie stick in de hand. Een uur lang. Dit was dikke lol. Haha, gaat-ie dan!
Winterland used to look so pretty, now making me moody. In the deep woods alone with my fields, spent too much time thinking, in the end you'll be with me. Zo, dit is wel even wennen. Hoofdbandje vergeten, doen we nooit weer. Ik zal een extra in mijn tas drukken. Dan maakt het leven wat gemakkelijker. We zitten nu bijna op de 3 kilometer. Nog 7 te gaan. En ja, zoals je hier kan zien. De knie is gestabiliseerd. En... af en toe voel ik hem nog wel een beetje hoor. Maar het is niet zo erg als vorige week. Nou, er komen allemaal mensen achter mij aan. Maar dit was geen prestatieloopje voor Jampie. Want ik merk toch dat een selfie stick vasthouden voor 10 kilometer lang, dat het wel een beste uitdaging is. Dus hey! Maar de mensen zijn nog net zo spontaan als altijd. Wij gaan er weer achteraan. En wij gaan dit 10 kilometer varkentje eens even wassen. Ik hoef trouwens ook niet zoveel te editen. Ik heb maar 1 camera bij me. Ha, lachen man. Nou, yo.
not the queen of overthinking. It's like we're done before we even started. So if this is the end now, baby, know that I gave it my all. I believe in us, I won't give up on you. I will be holding on for life. Hope you believe in us, please don't give up on me. At least give me a try. 'Cause you're the best thing, the best thing. You're the best thing that I... Oh, come on. Ja. Ja jongens, allemaal trakken op de weg. Er waren zelfs wat mensen die uitgeleden. Kan gebeuren, niets aan te doen. Als je een paar filmpjes terugkijkt, mij ook wel eens een aantal maal gebeurd. Het is een pittig zware run. 4,5 kilometer afgelegd. Nog 5,5 te gaan dus. En ik zie dat wij weer een gigantische afdaling gaan maken. En daarna natuurlijk weer omhoog. Jongens, even de huishoudelijke mededelingen. Vergeet het niet. Eventjes abonneren. Subscribe. Like de video. Druk op het belletje. En laat even een berichtje achter. En kijk ook even in de merchandise store. Prachtige merchandise, waaronder deze mooie renshirts, koffiemakken, bierpillen, buttons, viltjes, alles hebben we, thermoskannen, petjes, vissershoedjes, wat je maar wil. Nou, voorbij met het gelul, wij gaan weer door. We hebben nog 5K af te leggen. Yo! It's like you almost know what I am thinking. 'Cause I believe in us, I won't give up on you. I will be holding on for life. 'Cause you're the best thing, the best thing. You're the best thing that I've ever had. You're the best thing, the best thing. You're the your neck. You're
Kijk eens jongens, wat een prachtig, prachtig landschap hier weer. Prachtig mooi, open gebied. En ja, ze hadden hier geen drankpasjes. Dus het is voor Jampie. Ik heb ergens wel aan gedacht. Kijk eens even. Drinkflesjes. Want ik heb beren dorst. Het zal mij ook benieuwen wat mij... weer meegebracht is. Een heerlijk speciaal biertje voor straks. Kan ik ook al niet op wachten. Maar we hebben nog een helse tocht te gaan. Eerst even een slokje drinken. Zo lekker. Oh. Ja, water. Water smaakt naar goddelijkheid. Na zoveel runnen. En zoveel bergjes. Zoveel rennen, zoveel bergjes en zoveel dalen. Kijk, we gaan nu alweer een grote heuvel op. Die doe ik gelukkig even wandelend. Ja, zwaar. Dus jongens, geen headcam vandaag. Mooi dom. Ik heb de armen ook goed lam. En dat zal nog wel erger worden. Dat we nu net de helft hebben gehad. Oh jongens, ik wil jullie dit niet ontnemen. Ik neem nog even een slokje. En dan gaan wij deze prachtige duinen maar eens even over. Dit is toch zeer, zeer mooi. Jongens, geniet van deze run. En ik spreek jullie zo vast nog wel een keertje weer. Later.
a hopeless fool. I just kept making the same mistakes, yeah. That was until I found you. You became the middle way between getting no love and getting way too much. I pray that you're the one who cares for me, cares enough to keep me safe. Just like the sun, you showed me which way I should go, yeah. Just like the wind, you pulled me up when I was low, oh yeah. This time my hopes are up, cause you got my heart in your hand. And do what you want, what you want, what you want with it, but don't give it back. You stole my heart from me, but it don't mean that you're a thief. You saved me from myself, cause I used to give it out for free. I hope you can keep it safe, keep it locked away, throw away the key.
geniet nog maar even van deze mooie achtergronden. Wij hebben nog 2 kilometer te gaan. En dan zijn wij bij de finish. Prachtig meertje. Oh, zo zwaar deze run. Oh, zo zwaar. Maar dat geeft allemaal niks. Laat even een paar mensen voor. En dan gaan wij ook weer doodleuk verder met de laatste 2 kilometer van de run, vaste run Ommerland. Voormalig, hoe heet het ook? Ik weet het niet meer. Ik heb alweer te veel gered natuurlijk. Nou, jongens, ik hoef het kringetje nog maar 2 kilometer vast te houden. En dan zijn wij er gelukkig alweer vanaf. Gelukkig, gelukkig. Het is een mooie run. Het is een prachtig gebied. Ik zou dit niet gemist willen hebben. Hopen dat jullie ook een paar stabiele opnames hebben gezien. Nou, wij gaan weer. En wij zien elkaar. Even kijken. Na 2 kilometer. Ik denk bij de finish. Ik zeg tot dan. Yo!
nog maar een kilometertje. Minder dan een kilometer. Oh, gesloopt, kapot, af. Ja. Het is een prachtig natuurgebied, wat ik al zei. Maar oh, zo heerlijk zwaar. Dus we gaan die, nou, wat zal het zijn, 800 meter nog even doen. En dan gaan wij op naar de afsluiting, jongens. Nou, we doen het nog even.
Het lijkt de aankomende editie van de muur van Emmawel. Kijk eens, dit zijn er geen 160 trappetjes, maar het is wel even een goede training voor Dan. Mijn benen zijn gaar, ik kan bijna niet meer lopen. Ik ben blij dat we er bijna zijn. Oh, ik moet daar nog helemaal heen. Dat is nou weer jammer. Ik dacht, hier is de finish wel. Want ik kan echt niet meer. Maar we moeten natuurlijk wel rennend die finish over. Dus dat gaan we even doen. Nou, we zijn er. We hebben hem gehaald. De 10 kilometer. Run, forest run. Zonder herkem. Daar gaan we dan. Yo! Ja, dat is hij weer, hè? Ja. Gehaald. Run, forest run, patrol. Ja, hey. Volgende keer. En uit met een horloge. En on with the show. Wij gaan nu naar de afsluiting, jongens. Yo! Dat was hem dan, de Run Forest Run Ommeland. En ja, helaas was ik mijn headcam vergeten. Maar we hebben het met een selfie-stickje gedaan. En ik heb hem de hele route heb ik hem vast weten te houden. Dus ik hoop dat dit een beetje stabiel is gebleven. Ik hoop dat het een beetje goed is gegaan.
En ik denk dat ik maar even een extra hoofdband, waar dan de GoPro op gaat, ga bestellen. Die standaard in mijn auto ligt. Ja, niks aan te doen, maar ik ga ervan uit dat die wel redelijk goed is geworden, de video. Jongens, eventjes huishoudelijke mededelingen. Vergeet even niet eventjes subscriben, abonneren, like deze video, druk even op het belletje en laat een berichtje achter. En ga even naar de merchandise store. Daar heb je heel veel mooie spulletjes. Je kan zelfs zo'n prachtige hoodie kan je ophalen. Wat wil je nog meer? Wat wij daar nog niet hebben en waar ik nu wel heel erg veel zin in heb, is het speciaal biertje. Wij hebben meegekregen de Leffe Winter. Kijk toe eens. Een prachtig lekker winterbiertje waar ik zeer veel zin in heb. We gaan eens even kijken of die plopt en dan gaan we eens even proeven hoe die smaakt. Kijk eens even. Hij plopt hartstikke lekker. Nou, wij gaan even een heerlijk slokje nemen. Volgende week gaan wij met een pacer meelopen in Coevorden. Dan gaan wij een pace van 6 lopen. Ik weet nog niet precies waar in Coevorden. Het is in samenwerking met een Duitse loopgroep. Het heet ook de Winterlauf-series. En we gaan kijken wat het wordt. Dat wordt vast een hele leuke run. Ik heb er heel veel zin in. En het is natuurlijk een goede training voor straks die halve marathon op Vlieland. Jongens, ik zeg proost. Wij gaan eens even proeven hoe die smaakt. Oh, dit is een heerlijk biertje. Hier kan ik heerlijk van genieten. Hier ga ik heerlijk van genieten. Jongens, ik zeg tot volgende week. Geniet van het weekend, geniet van de week en geniet van het leven. Tot de volgende Russell's Running Channel.